Het was zo'n weekend waarin zowel in Venlo als Sittard duidelijk werd dat de wedstrijd langer duurt dan 90 minuten. Verder had MVV geen engel op de lat, maar op de tribune. En heeft Roda intussen meer punten gepakt in Brabant dan in Kerkrade. En wij hebben de boys en een bag in town. Dit is Tafelvoetbal. Welkom bij Tafelvoetbal, de enige Limburgse voetbalkleedkamer waarop de maandagavond gepiekt wordt. En dat zelfs aan het staartje van het voetbalseizoen, als het goed is tenminste. Maar de herenhuisanalisten hebben er weer zin in. Van harte welkom Maurice Graaf en Reginald Tal. En zeker onze speciale gast van vandaag, de linksback van Roda JC, Koen Jansen. Dankjewel. Fijn dat je er bent, Koen. Even snel langs de heren. Ben je alles ooit door een scheidsrechter een Calimero genoemd, Maurice? Nee, dat was wel mooi, toch? Ja, NAC-trainer Karl Hoefkens. Ja. Ik heb wel een keer 10 minuten toen speelden we al met 9 man een kansloze wedstrijd. 10 minuten achter Luin aangelopen. Dat hij iedere keer om zich heen moest kijken. Ik deed niks, want ik mocht niks zeggen. Maar ik liep achter hem aan. Hij werd er knap zenuwachtig van. Dus. Ja. Maar ja, Calimero. Zal misschien ook iets in de andere richting geroepen hebben. Hoor je dan af en toe. Ja. We kregen ook nog een vraag van jou, Reginald, van een kijker. Een vraag, Kees van der Zand. Die reageerde mooi op de Facebook-post van Maurice. FC Den Bosch-fan, hè? FC Den Bosch-fan. En die zegt, ja, ik vind het hartstikke leuk. Maar waarom is Reginald altijd zo negatief over FC Den Bosch? Dat is een mooie vrouw, trouwens. Bos? Ja. Hebben we het daar al een keer over gehad, over FC Den Bosch? Ik kan me dat ook niet herinneren, maar... Nee, jij zei vorige week, dat FC Den Roda- Bosch, dat moet geen probleem zijn om daar boven Dat Roda meer kwaliteit heeft als Zordrecht of als FC Den Bosch. Ik ben een groot FC Den Bosch fan trouwens. Ja. Jan van Grinsven, goede vriend. Ja. Fredje van der Hoorn, René van Eyck vroeger. Ja, prachtig. Chillhouse, hele mooie duels. Ja. Heb ik allemaal niet meer gezien de afgelopen Ik 30 denk jaar. dat iemand in Den Bosch nu dit programma in herhaling ook nog een paar keer kijkt. Ja. Tot zover De Den Bosch. fanbase. Wij gaan naar de afdeling Wiegen, want daar komt Koen vandaan. Dat is Gelderland, hè? Net geloof ik. Ja. Jij zit nu twee jaar in Zuid-Limburg bij Roda. Voel je al een beetje Limburger na 2 jaar? Jawel, ja. Sinds dit jaar wel een stuk meer hoor. Ik heb natuurlijk vorig jaar een groot gedeelte alsnog in Gelderland doorgebracht. Ja. Maar ja, het begint steeds meer te komen, ja. Ja. Je zegt een gedeelte in Gelderland doorgebracht omdat je revalideerde. Je bent een pechvogel met blessures. Je hebt 47 wedstrijden gemist in 2 jaar bij Roda. Hoe zwaar is dat? Want dan moet je revalideren en dan ben je niet aan het doen waar je passie in hebt. Hoe zwaar is dat? Ja, natuurlijk wat ik net al zei. Je komt hierheen om veel te gaan spelen en bij een nieuwe club gelijk je ding te gaan doen. En dan pakt dat zo uit. Maar ja, ik kan vrij snel wel die knop omzetten en nu weer het positieve zien. En dat is dat ik nu weer dit seizoen mijn spel weer wat meer aan het laten zien ben en dat ik weer lekker gelukkig ga spelen. Tegenwoordig hebben ze nooit meer over welke blessure ongeveer. Of mag dat bij jou wel? Ja, ik probeer het ook zoveel mogelijk een beetje gewoon niet specifiek op... Maar geen Achillespees afgescheurd of een knieband afgescheurd. Want ik zag die Per Schuurs zitten over hoe moeilijk is het om van een blessure terug te komen. Ja. Maar die Per heeft echt in een vak gezeten. Hè? Ja, ik vind Echt heel heftig. Maar jij zegt van de knop omgezet. Je hebt 2 keer bijna een seizoen eruit gelegen. Dat lijkt me toch niet zo vanzelfsprekend dat je die knop even om. Nee, ja, natuurlijk ook onder begeleiding met Van Hulp is het gegaan. En vorig seizoen op het einde en dit seizoen ook met een vrouw gepraat. Die ook wat meer ervoor zorgt dat ik het vertrouwen in mijn lichaam weer terugkreeg. En dat is gelukkig wel weer goed gegaan. Ja, is dat het verhaal mental coach die dan iets kan betekenen voor je? Ja, soort van wel. Ik heb ook, dit seizoen was het misschien wel meer ook een psycholoog. Omdat ik, met mijn hamstring was het een beetje op en aan, in het begin ook. En dat vond ik vooral weer lastig om daarvan door te gaan. Dus vorig jaar wat meer mental coach, maar dit seizoen wel echt meer psycholoog. Ja. Ik vind dat van hem nog schrijnender eigenlijk als van Per. Per ligt er nou wel al 2,5 jaar uit. Maar Per heeft wel al een hoop centjes verdiend. Heeft natuurlijk die toekomstbeeld. Oranje was voor hem. Mm-hmm. Dus dat is ook. Maar hij komt net kijken, moet alles nog waarmaken. Komt als een groot talent van jong PSV naar Roda. Ja. Ik dacht in de voorbereiding zo, nou hebben we eindelijk een linksback. Ja. En lijkt me heel moeilijk als je kort na elkaar 2 keer ernstige blessure krijgt. En dan wat hij zegt met die hamstrings.
Hoe ga je daarmee om? Ik denk dat je heel wat afgevloekt hebt. Ja, zeker. Ook in de auto in het begin, toen ik nog zelf niet kon rijden naar de fysio's toe. Veel met mijn moeder ook over gehad en zo. En dan was het soms wel ook echt te veel dat ik dacht van, als het zo doorgaat, dan is het klaar. Maar uiteindelijk, als je dan toch weer op het veld staat, dan valt het wel weer grotendeels weg. En, Ja, dus bij veel slecht nieuws, achteraf valt het altijd wel mee. Als je eenmaal weer in het ritme zit, dan ben je die ellende best snel vergeten, toch? Maar, Ja, dan besef je ook wel gewoon weer hoe leuk het eigenlijk allemaal is. En, Contract gelijk verlengd. ja. dat is Ja, fijn. dat was ook wel... kijk, ik ben natuurlijk hierheen gekomen dat ik met Roda ook dingen wil bereiken. En nu ben ik dit seizoen natuurlijk, heb ik wel een stuk meer gespeeld dan vorig seizoen. Maar alsnog is het aan mij nog om dingen te laten zien. En ben ik hier nog niet klaar om weg te gaan. Nee. Ja, want dat was wel een keuze. Hè? Je hebt ook gezegd van, er was ook wel interesse van een competitiegenoot van Roda. Zaten die ergens in Gelderland toevallig? Ja, in de buurt. Dat zou zomaar kunnen. In de buurt, ja. Maakt het niet uit. Wat is dan de reden waarom je zegt van ja, ik wil hier blijven? Wat geeft voor jou de doorslag in deze fase van je carrière? Ik denk vooral dat een comfortabele situatie, omgeving nu voor mij wel het beste is. En dat heb ik nu. En ik weet wat ik heb. En Rob en Jordan hebben heel veel vertrouwen naar me uitgesproken, ook tijdens mijn blessures. En die weten gewoon wat ik kan. En ook wat ik net zei, ik wil het ook aan hen teruggeven nog. Dus dat is ook aan mij nog. Dat is wel mooi dat je zo denkt. Ja. Zo zit ik ook wel een beetje in elkaar. En als ik liefde krijg van mensen, dan wil ik dat ook graag teruggeven. Wie zijn de mensen waar jij steun in vindt, als je het even moeilijker hebt? Buiten omgeving wel heel veel van vrienden. Natuurlijk mijn moeder en mijn broer. Maar vrienden zijn ook wel heel erg voor mij. En, bij mijn contractverlenging was ook Jay Kruijver mee en Mitchell kwam even langs. Dus ja, zulke dat is wel banden. gaaf. Ja, zulke banden bouw ik ook wel snel op. En dan is dat ook een beetje van mij een waardering die ik dan aan hun wil laten zien. Ja, maar ik vond het wel mooi om te zien, want vaak zie je bij contractverlengingen dat een speler dan met een zaakwaarnemer op de foto gaat. En met de TD's bijvoorbeeld, of met de beleidsbepalers. Maar jij staat ook echt met al je vrienden en je familie op. Ja, misschien niet al je vrienden, maar wel een hoop vrienden en je echte omgeving. Ja. Wij vonden altijd een leemte foto, hè Maurice? Wij hadden geen vrienden. Nee, ja, dat was voor mij ook wel een moment om dan te laten zien van... jullie zijn er voor mij, dan is dit wat ik voor jullie terug kan doen nu een beetje. Het brugje is wel nog even te maken van psychologen, mental coaches. De tijd is wel veranderd wat dat aangaat. Ik heb nooit een zware blessure gehad, moet ik erbij vertellen. Jij ook niet echt een hele zware. Tegelijkertijd was het wel eten of gegeten worden. Als je vroeger een blessure had en je was er niet op de training, dan was je ook snel vergeten. Je kon het jezelf wel uitzoeken. Nog steeds. Ja, dat heb ik vorig jaar ook wel een beetje... je wordt natuurlijk niet vergeten, maar als je dan zo bij een nieuwe club komt, dan... er wordt nog wel naar je gevraagd, maar uiteindelijk voel je je toch een stuk minder onderdeel van een team. Ja. Ik heb helemaal niks tegen een mental coach. Ik vind dat moeten jongens zelf individueel, zoals hij dat ook gedaan, beslissen. Daar hebben ze hulp bij dan, als ze dat willen. Maar ik vind als het opgelegd wordt voor een team, een mental coach, dat is bij VVV een paar jaar terug met Jan van Dijk toen, dan denk ik, Ga wat verder. Ja, je moet het ook willen. De andere heeft het niet nodig. En onze tijd werd... Weet je, als je koorts had, zeiden ze, doe een vuilniszak aan, pak een whisky en flink uitzweten. Hè, van Schurver. Ja, dat was een hele andere tijd natuurlijk. Ja. Ze weten ook misschien soms wel een keer te veel over het lijf. En ze weten hoe die processen lopen. Ik zeg niet dat het goed of slecht is. Wij moesten het ons vaker zelf uitzoeken. En dat is ook niet slecht geweest, hoor. Ja. nee, Speel je maar nu wel... dat is een andere fase van andere tijden ook. Maar andere tijd van. Ja, natuurlijk. speel je nu wel zonder angst dan op dit moment? Ja. En ik moet ook zeggen, ik vind dat het de laatste tijd ook een stuk beter eruit komt natuurlijk. In de rustjes. Ja. Lekker op dat Dat kunstgras. was een mooie. Dus Die is- afgaf, Dat ja. was de moeilijkste bal wel, hoor, die afmaakte die wedstrijd. Dat was een van de 17 die je voorbracht. Hè? Dat was een van de 15 die je voor de goal bracht in die wedstrijd. hè? Hoeft je maar in te tikken. Ja, en deze? Ja, lekker. Ja, veel met Anthony over gehad en dan mooi dat hij erin gaat. Heb je snelheid ingeboekt? Want daar had ik het met Luipers over, die kent je natuurlijk ook nog goed. Ja. Hij zei, hij is snel. Zeg, na die blessures nog? Of voel je dat je iets van snelheid hebt ingeboet? Nee, niet echt eigenlijk. Nee. Ja. Nee, gelukkig is dat gebleven voor jou. Maar dat is ook wel
nodig in mijn spel. Van als ik dominant wil zijn, in ieder geval naar voren toe. Ja. En je meer Absoluut. aanvallen of verdediger? Verdedigen. Oh ja? Ja, Nou, dan moeten we sowieso inlijsten. Ja, in lijsten. Dat zie je bijna niet meer als links- of rechtsback dat zo kunnen verdedigen. Daar wordt nog wel eens naar gezocht in bijvoorbeeld het Limburg zelf al. Ja, dat is een heel ik wou sterk net bruggetje te zeggen, maak een maken. bruggetje Ja, maar. dit is een open deur deze, die lopen wel even binnen. Kijk even naar Limburg zelf hoe het eruit zag. En als je hier komt, Koen, ik Normaal weet niet of sta je iedere er week wel gelijk kijkt, in. dan sta je er of in of je komt er meestal in als je hier bent. Dus ten woorde is aan Maurice. Wat gaan we doen? Ja, ik ga de linksback van VVV hijsen. Joh. Die ga ik er toch uithalen. Want die speelt niet meer. En ik denk vanwege zijn leeftijd ook, omdat VVV met volgend seizoen natuurlijk al bezig is. Ja. En ik zet Koen erin. Hij is topfit weer op het moment. Hij blijft aan die linkerkant gaan. Hij heeft god weet hoeveel assists de laatste tijd Ja, afgeleverd. de laatste tijd gaat het beter. Ja. Ja, en Ik ga hem kritisch volgen nu. Hè? ja. Ja. En wij zijn al het hele jaar op zoek naar... Eigenlijk Ja. zijn we samen op zoek naar We de hebben zelfs Simon geschikte Jansen, linksback. Simon Jansen erin gezet, wij er niet spelen. Ja, Ja. ja. Dat zegt alles, denk ik dan. Maar nee, Koen Jansen in het Limburgse elftal. En normaal doe ik dat juist niet als je hier zit. Maar Nee. vandaag wou ik toch die uitzondering Ik voel maken. me vereerd. Ja. Ja, dankjewel. Ja, en terecht. Je bent al bijna vriend van de show. Dat gaat niet afgaan. Wat doe jij, Reginald? Wie haal je Nou, ik eruit? haal er Iataren er eens een keer uit. Ja. Dat hij kan voetballen is duidelijk. Ik zag hem invallen. Ik zag hem 2 ballen geven waar ik vandaag... ik dacht dat matchfixing achter de rug was. Ongelooflijke slechte ballen van een ongelooflijk goede voetballer. In potentie. Nou ja, ik wil nog een keer betonen dat ik het vaak bij juiste eind heb. Toen Roda van de Hurk aantrok, was ik daar zeer positief over. En hij maakt het gewoon helemaal waar. Hij Dat is- komt door die bal van Koen, hè, deze. ja, die ballen die kan hij met zijn ogen dicht binnenlopen. Maar hij doet het gewoon het hele jaar al goed. Zelfs een paar keer nog geblesseerd geweest. Hij is voor mij de constantste speler. Breid doet het ook niet verkeerd. Maar Van der Hurk, als ik die over de hele linie pak, het hele seizoen, is hij wel de kapstok waar je iets mee kunt. En dus halen we Iataren er even uit. Ja. En dan zetten we Van der Hurk Hangend op links. hangend op links. Hij komt wel veel naar binnen van die kant op. Ja, Kan hij gewoon- er overheen. Ja. Actie van de We buiten. willen niet te voetbaltechnisch maken voor jou. Maar Ja, dit maar vond- dat is wel precies volgende. wat jij nou schetst, is het spel van Roda geworden. Hè? Die 2 backs, dat zijn eigenlijk de belangrijkste aanvallers geworden. ja. Die moeten er constant overheen. En ja, als dat loopt, dan is Roda ook door weinig ploegen tegen te houden. Maar het is heel wisselvallig. En uitwedstrijden, hè? Ja. Thuis In is... uitwedstrijden. Ja. Met een geel shirt aan afgelopen. Ja, zelfs dat. Laten we dat Nu nog de benadrukken. zwarte broek. Daar zijn we dan. Ja. Hoe belangrijk was deze tegen Eindhoven? Ik leek toch een grote opluchting te zien bij jullie ook, richting de play-offs, als je deze wint. Ja, na afgelopen maandag, of ja, vorige week maandag was het natuurlijk weer een soort van beetje billen knijpen van waar staan we nou. En nu met deze overwinning lijken we steeds weer dichterbij te komen. Ja. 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 We kunnen de zand in de KKD erbij pakken en dan zien we dat Roda op een play-off positie staat op dit moment. En dat eigenlijk alleen een periodetitel van Vitesse nog goed in het eten kan gooien. Want Dordrecht gaat er niet meer bij komen. Den Bosch eventueel wel, maar die hebben ook een ticket. En als je kijkt naar het play-off schema, hoe dat op dit moment eruit ziet, dan ziet het er voor Roda natuurlijk met Brabantse tegenstanders, want dat is waar het neerkomt. Ja, dan moet hij wel, ja inderdaad. RKC is dan de eerste tegenstander in het schema en dan vervolgens zou Roda Willem II tegenkomen. Dat kan allemaal per dagkoers nog veranderen, hè. Hier zien we dat schema. Ja. Nu heeft Roda, Maurice, meer punten gepakt in Brabant, 19 dan in Kerkrade, 18. Ja. Bijzonder, toch? Ja, maar dat thuissyndroom, dat vind ik erg. Ja. Dat vind ik eigenlijk... De rest, dat in Brabant, dat zegt me niks. 2 dingen. Als je thuis zo slecht presteert, of zo weinig punten pakt, dan zou ik zeggen, thuis is even die kopjes leegmaken en gewoon vol erop. Gewoon, in plaats van inzakken, zoals ze tegen Willem II gedaan hebben. Nee, pak ze bij de nek, grijp ze bij de keel en drop en erover. Ja. Die mentaliteit. En dan kun je ook op je bek gaan. Hè? Maar dan heb je wel het hele publiek achter je staan. En wat ik altijd jammer vind, maar dat geldt voor heel veel clubs, de punten die ze verspelen aan die jongteams. Ja. Ja. Dat vind ik echt doodzonde altijd. Ja. Dat hoeft niet. Vinden ze dat bij jongteams ook? Je hebt er natuurlijk in gezeten. Krijg je dan altijd een Ja, beetje de beeldvorming? Ik heb er over? wel steeds meer een hekel aan gekregen. Maar ook zelf, ja. Eerst, of ja, in het begin toen ik natuurlijk overkwam, toen snapte ik het niet helemaal van de oudere spelers. Maar ja, ik vind het eigenlijk ook verschrikkelijk om tegen ze te spelen. Ja. Ja. Nog even één ding uit die wedstrijd Roda Eindhoven. Toch ook, ja, mogen we zeggen, voorzichtig vriend van de show, Sven Simons. Hè? Absoluut, hè? Ja, die wilde een vrije trap nemen, maar dat mocht Zo. niet. Ik zag het. Ja, zijn medespeler had vorige week niet goed opgelet, denk ik. Hè? Nee. Want toen hij die bal zo mooi erin krulde, raketteerde. Maar dit is wel dodelijk, toch, dit? Ja,
Je hebt dat ook wel eens bij Maar hele ik denk dat grote de trainer hier competities toch, en hele grote spelers gezien. Hè? Ja. Ik heb dat ook wel eens... Maar je zou je toch kapot schamen? Ja. Of niet? En dan moet je ook nog... Nu hoopt hij natuurlijk dat die bal er niet in gaat. Ja. Want dan krijg je dan ook nog... Dan kun je er nog een keer overheen schelden. Ja. Maar je zet jezelf voor joker en je team voor joker op die manier. En dan staat die trainer aan de zijkant nog te zeggen van... Nee, hij moet hem nemen. Ja, heerlijk. Over trainers gesproken, ken jij Rob Penders een beetje? Ik heb zijn naam wel voorbij zien komen, maar ja. Het geruchtencircuit komt hij veel voorbij als nieuwe trainer van Roda. Jij hebt nooit met hem gewerkt? Nee. Ja, maar het is ook heel logisch, hè. Ze wilden hem al hebben. Ja, dat heb ik Voor ook. Kevin van Dessel. Toen werd hij niet vrijgegeven door FC Utrecht. Nou wel, dus ik neem aan dat 1 en 1 2 is. Nou, dat gaan we volgen. Wat ook 1 en 1, 2 is meestal, het zijn de amateurs. De amateurs. Zo, daar komt het weer. Het zijn er een hoop deze week. Groene Ster tegen Gemert. Job Blijleden scoort namens Groene Ster. En dat is een emotioneel doelpunt tegen Gemert. Want hij viert het doelpunt door het op te dragen aan zijn overleden grootste fan, zijn oma. Veel sterkte. Dan Trent Cornelissen stopt een strafschop namens Schinveld. En dan in diezelfde wedstrijd tegen Passart zijn broertje Siem Cornelissen 20e goal in 19 wedstrijden. En deze scoort hij in de 90e minuut. Belangrijk dus. Dan Lola Puts van de MVV Meisjes onder 17. Vaste klant in deze rubriek scoort weer. Olaf van der Veer die scoort ook voor de Leeuw onder 17 tegen Groene Ster onder 17. Die tellen we gewoon. Dan razendsnel door. SVO op bezoek bij DFO. Jorn Kessels met een doelpunt. IJskoud, staat erboven. Ja, het was het vast. Dan het hoogste veld van Nederland. Veilen tegen partij. Iwan Brouwers is een van de doelpuntenmakers. 5-2 daar. En tenslotte RK ASV tegen RK UVC. Waar Liam Heusje scoort met een vrije trapvariant namens de bezoekers. Nou. DFO is een nieuwe club sinds een paar jaar. Oké. Kelpen, Oler, L. DFO, maar je door, ziet- door fusie ontstaan. Dan mis je Hebben ze toch aan de bal... Hebben ze aan de creativiteit. bal... Nou, maar, Topografie, toponomie. Stuur je beelden in naar tafelvoetbal.nl. We brengen kunstgrasvelden. samen met Monen Movies de rubriek op de zijn alleen zender. maar kunstgrasvelden. Ja. Kijk je een beetje vies bij kunstgras. Ja, maar ja, Ja, het is toch iets ander voetbal, hè? ander spelletje. Over vies kijken gesproken. Bij Fortuna keken ze elkaar een beetje boos aan, Danny Buis en Luka Tunic. Een beetje een vreemde situatie met de speler die zich toch regelmatig heeft afgemeld op trainingen, maar ook op wedstrijddagen. Danny Buis zei daarvan weer in gesprek met ESPN van ja, het lijkt toch wel op werkweigering. En heeft Luka Tunic een advocaat in de arm genomen, want hij heeft het toch over terugkerende liesklachten. Wat moeten we nou hiervan vinden, Reginald? Dat heb je in de echte wereld ook. Hè? In het bedrijfsleven heb je ook wel eens dat iemand veinst dat hij een blessure heeft of dat hij ziek is. Of dat is heel moeilijk te controleren. Maar ja, weet je, waar is je eigen waarde? En zoals je dat vaak ziet inderdaad, dat je omgeven wordt door mensen die jou beïnvloeden en je eigen mening blijkbaar verdampt. Ja, ik zou me kapot schamen. En ik zou ook als de volgende club, want daar moet je dus ook een keer op letten. Dadelijk komt hij bij de volgende clubs, wordt hij met bravoure aangekondigd. Ja. En dan zou hij datzelfde kunnen flikken. Dus ik zou als nieuwe club zeggen, nou, die hoef ik niet. Ja. Ja, dan vragen de mensen zich af waarom denken wij dat hij dat fijnst. Ja. Dat heeft ermee te maken, hij komt in zijn statement zelf met een arbo-arts. Bij iedere betaald voetbalclub heb je de beste specialist en hij komt met een arbo-arts. En hij meldt zich ook iedere keer Ja. af. Hè. Dus hij En- trainde, stoppen, trainen, Ja. stoppen. Ja, en hij schijnt in zijn contract te hebben staan bij een bepaald aantal wedstrijden dat zijn contract automatisch wordt verlengd. En er is maar één ding wat hij wil, dat is weg. Dus Ja. hij saboteert de zaak zeer waarschijnlijk. Dus, Laat hem dan maar weggaan. Hè. Ja. Ja, dat is een moeilijke situatie. Ja. Misschien ook wel voor de volgende TD van Fortuna. En dat zou zomaar eens Joris Matthijssen kunnen gaan worden, meldt VI vandaag. Dat is natuurlijk een naam die we kennen, van Nederlands elftal van voorheen. TD geweest bij Willem II, Ja. wel weggestuurd richting de degradatie. Bij ADO vorig seizoen. Maar redelijk opgehouden. gedaan, toch? Ja, maar niet gepromoveerd. Nee, Dus dan, maar ja, wat moeilijk, erbij. een moeilijke situatie. Zouden we er blij van worden, van Joris Ja, weet je, Matthijssen? dat kunnen wij niet beoordelen. De man ziet er goed uit in een pak. Het is een verdediger geweest. Dat heb je vaker, hè? Mannen die zijn in een pak altijd goed zinnige uitzien. mensen. Ja. Hetzelfde geldt voor de nieuwe trainer Rob Penders. Zou daar dan mijn geld op zetten? Ja. Nee, dat moet je afwachten. Dat weet je van tevoren nooit. Maar een aansprekende naam wel. En Dat wel. Nederlands, Kijk, misschien kijk, goed. altijd- nee, maar hij heeft Dat is ook, ook niet verkeerd. Ik denk dat hij een aardig netwerk heeft opgebouwd Ja. al. Hij heeft onder Martin van Geel en samen met hem mogen werken. Ik denk dat hij daar ook het een en ander heeft Ja. opgepikt, want daar heb ik echt wel respect voor. Ja. En Nederland zelf al gespeeld. Hè. Dus, ik vind dat toch wel leuk altijd. De WK-finale. We hebben die docu van Cruijff gekeken. Zo. Ja, daar komt constant terug, jongens, uit het voetbal weer. Ja. Ja.
Ik wil ondertussen door naar voor een onderwerp, want we moeten wel genoeg tijd hebben om de hoogtepunten van MVV tegen Helmond Sport te bekijken. Oh, Laten we die even erbij pakken. 3 seconden Van die pakken we wel. wedstrijd. Hier komen ze. Het zal het vuurwerk zijn hoor. Ja, net. precies. Ja, de wedstrijd was een draak. Maar het vuurwerk van de Angels uit, 50-jarig bestaan, met een engel ook. Het zag er allemaal bijzonder fraai uit. Er lopen de meningen daarover uiteen. Laten we bij jou beginnen. Wat vond je ervan? Ja, de meningen lopen niet uiteen. Dat zag er fantastisch uit. Sven Braken die gaf dat ook aan. En of het nou net over de randjes gekleurd is of niet. Er waren geen bezoekers waar ze op kinderen mikten. Er gingen een paar sterretjes de lucht in. En ja, je bestaat maar 1 keer 50 jaar. En we hebben de dag daarna hebben we het uitgebreid natuurlijk gevierd in de muziekgieterij. Ik ben de helft van de avond vergeten. Maar het was... Ja, we werden met alle ega's behandeld, een lunch van tevoren. Het was hartstikke leuk om dat op die manier te vieren. Ja, laten we eerst even gaan kijken. Inderdaad, je zei net al dat Sven Braken iets zei over het vuurwerk. Dit zei onder meer de captain van de MVV over het vuurwerk. Ik vind dat ze zich fatsoenlijk hebben gedragen. Het zag er toch prachtig uit. En dat is ook denk ik wat een supporter wil. Ik denk niet dat ze gekke dingen hebben gedaan. Tuurlijk, vuurwerk mag niet, maar het was niet... bommetjes op het veld of wat dan ook. Dat hoort erbij, denk ik, als ze 50 jaar bestaan. Ze hadden het op voorhand ook aangegeven, heb ik gehoord. Dus ja, dat is leuk. Het was machtig om te zien. Dus ja, ik zat daar niks mee in. Ik heb het als heel mooi ervaren. Ja, dus ja, ik kon er alleen maar van genieten. En het mag misschien niet, maar ik heb ervan genoten. Ja. Nou, dat. Dat. Ja, ben je net zo enthousiast? Nee. Nee. Nee, ja, Zo. nee. Ik heb zoiets, het kan er prachtig uitzien, maar het kost de club weer een hoop geld. Maar het gekke is in dit geval dat de club hiermee ingestemd heeft. Ja. En Dat was dat, bij Ajax niet zo. nee, dat vind ik dan bizar. De club heeft hiermee ingestemd, dus die boete... In dit geval moet ik dan zeggen, ja, laat gaan, het ziet er mooi uit. Maar overal waar dat gebeurt, ik bedoel, bij Roda is het natuurlijk onlangs ook... Prima dat ze het doen, als ze geen mensenlevens in gevaar brengen. Maar prima dat ze het doen, maar betaal dan ook die boete van de KVB. Ja. Maar dat doen ze niet. Misschien die oud-spelers die boete laten betalen. Nou, Ja, Tal en Co. Ja. Ik heb net mijn afschriften gezien op de bank. Ik heb er flink wat omgezet. Misschien kunnen ze daarvan betalen. Hoe is het voor voetballer eigenlijk? Want ja, het was bij Roda ADO extreem natuurlijk een tijdje geleden. Maar hou je een beetje van die sfeer op de tribune? Ja, zeker. Het is wel erg leuk. Maar wat jij net zegt, ja, die kosten die er dan zo bij komen, dan achteraf is een stuk minder. Ja, voor ons is het wel anders. Maar ja, zulke dingen zijn alleen maar leuk eigenlijk, vind ik. Ja. Brengt toch wat meer mee in zo'n stadion. Oké. Nu het voetbal nog, hè? Ja. En de versnelde ronde, die hebben we ook nog. Oh. Zullen we daar snel naartoe gaan? Ik begin bij Maurice deze keer. Zo. Heb jij als NEC-icoon al veel spanning voor de bekerfinale? Nou, ik verheug me erop. Ik ga kijken met mijn zoons in de Kuip. Komende zondag. Ik heb tegen Brian Linsen gezegd... Die zijn eigen... eerste prijs die hij kan pakken. Dus Een versnelde ronde, hè, jongens. En die zijn eigen... Versnelde ronde. maar- Ja, dan lopen we toch een keer uit. Ja. Brian Linsen, wij hebben hier Brian Linsen in dat Nederlands elftal gepromoot. Ja. Heel Nederland begint langzaam mee te doen. Hè. Ja, die moeten nog We werden opgeroepen eerst worden. voor gek uitgemaakt. Klein detail. Wie hoop jij dat de bekerfinale wint als NEC, beginner? ja. Ja, heel goed. Dacht ik al, inderdaad. Onder de rook van Nijmegen. Hübner was boos op NAC over de paspoortgate. Dat ze het allemaal aangebakkerd hadden met een protest. Heeft hij een punt? Als ik Hübner was, zou ik eens een beetje gewoon de ballen naar dezelfde kleur gaan spelen. En naar de juiste kleur. En zich daar niet mee bemoeien. Staat genoteerd. Dien Zandbergen in de vorm van zijn leven bij VVV. Ja, 2 doelpunten in blessuretijd. nee, maar die jongen die maakte geloof ik al 13 na de winterstop. Dat is wel bizar veel. Heel knap. En eigenlijk moet hij nou cash. Puntje in extremis voor VVV. Maar dat gaat niet Ze gebeuren. hebben hem verlengd, hè? Ja. En tenslotte voor jou, Koen, want we gaan afronden. Wie is de beste linksback ter wereld? Wie is jouw voorbeeld? Waarvan zeg je van, nou, dat is... Ja, nu op het moment is hij wat minder, maar Davies van Bayern München vind ik wel... ja. complete Ook wel een plaat. lange blessure af nu, maar ja, heeft ook wel echt een drive naar voren. Zo. En Dat ook is wel, snel, hè? Niet normaal, nee. Niet zo zuinig. Die gaan we op het WK zien. Dit gaan we dit weekend zien. Roda Emmen, Helmond VVV en Vitesse MBV in de KKD op vrijdagavond. Allemaal live te volgen via L1 Radio. Geen eredivisie vanwege de bekerfinale. Dus dit was Tafelvoetbal. Dankjewel Maurice. Dankjewel Reginald. En dankjewel Koen. Succes met Roda de komende weken. 2 wedstrijden en dan vlam in de play-offs Precies, vrijdag eerst 3 punten. tegen Emmen in eigen stadion. Dankjewel mannen voor jullie komst. Tafelvoetbal is er volgende week weer met een nieuwe gast. Wie weet wie. Graag tot dan. Ik was aan het denken. Dankjewel.